Marco, jullie hebben eigenlijk twee thema's hè, voor jullie voertuig. Ja, we hebben Jamaica en U-turn. Ja, want en Jamaica, dat komt uit de film volgens mij, de bobsleeërs, hè? Ja, dat klopt, ja. En die U-turn? Ja, ik ben naar Amerika geweest en als je daar verkeerd rijdt, dan moet je een U-turn maken. En dat heb jij regelmatig moeten doen? Dat heb ik regelmatig gedaan, ja. Nou, ik hoop dat je hier geen U-turn maakt, want dan moet je weer naar boven. Nou, het zal wel meevallen. Ik vertrouw op mijn team. Ja, hij vertrouwt op je team. Zo te zien in jou ben je bloednerveus. Ja, dat kan je wel zeggen, ja. Waarom nou toch? Ja, ik weet het niet. Even de hoogte, denk ik. Het is iets hoger en steiler dan ik dacht. Ja, want beneden was er nog niks aan de hand en dan sta je hier en dan begint het. Ja, maar komt wel goed. Ze gieren door je keel. Nou, dan gaan we jullie gauw wegsturen. Wat sta jij nou te lachen? Ik ben net zo ver. Nou, ga gauw klaarstaan dan. Heel veel succes. Het is ook inderdaad hoog als je boven op dat podium staat en je ziet die afdaling en dat water beneden. En dan gaat er ineens een heel ander gevoel door je heen. Mr. U-turn krijgt 21,4 punten van de jury. De groep komt uit Den Bosch, gebaseerd op die leuke film Cool Runnings over die Jamaicaanse bobsleeërs. We zullen dat vaak tegenkomen denk ik dit jaar, want dat is een hele populaire film geweest. Maar ze komen niet ver. Wat jammer eigenlijk. Ik had er echt het volste vertrouwen in. En eens op een onverwacht moment... Ik had nog zo gezegd, ja, geen U-turn. Doet hij het toch? Zal je altijd zien, Bert? Kijk nog eens even in de herhaling. Waar gaat het dan mis? Ik weet het niet. Ik denk dat dit voorzienigheid was. Want het is gewoon ineens afgelopen. Raar, hè? Wie is nou tegen? Dat stuurkans van hem zeker weten. Ja, maar de rest, het was redelijk ver geschopt, vind ik. Het zag er heel mooi uit. Wie, wij of... Alles. Alles, dankjewel. Inclusief het vallen. Hadden we niet op gerekend. Het belangrijkste in jouw geval is als je hamer goed zit, hè? Welk? Ook dit.